Zo. Wat gaan we doen? Hallo. Zo. Stap maar op. Goed zo. Knappe vogel, hè? Ja. Gaan we lekker wassen? We gaan wassen, hè? Ja. Ja. Zo, lekker wassen. Gaan wassen. Oh, lekker. Lekker wassen. Je buikje. Hè? Je kontje wassen. Ja. Hallo. Je vleugeltjes dadelijk, hè? Zo. Klaar. Klaar.